Kerst met Kazan. Aftrap literaire salon. Het is vandaag 22 november. Dit is het PLMA-journaal. De omstreden reclamemast langs de A73 blijkt niet volgens de verleende vergunning te zijn uitgevoerd. Dat antwoordt het college op vragen van PP2. De oppositiepartij deed onderzoek naar de reclamezuil aan de noordkant van Venray. Het felle licht en de wisselende reclamebeelden leidden tot veel klachten. Uiteindelijk kwam de aap uit de mouw en blijkt dat de gevoerde reclame op het scherm illegaal is. Er was een vergunning aangevraagd voor een mast met doeken die van onderaf worden aangestraald. Later is het doek vervangen door een groot ledscherm. Dit is volgens de verleende vergunning niet toegestaan. De gemeente heeft de exploitant dan ook dringend verzocht een nieuwe aanvraag in te dienen met daarbij een onderzoek naar de lichtsterkte. Daarna wordt eerst Rijkswaterstaat om een advies gevraagd en vervolgens neemt de gemeente een nieuw besluit of het wel of niet is toegestaan. Wie tijdens de kerstdagen wil genieten van een show vol illusies, prachtige muziek en wonderlijke acts, is van harte welkom in Schouwburg Venray. In het theater staan op tweede kerstdag om 3 uur Hans Kazan en Magic Unlimited op de planken. Bijzonder aan deze voorstelling is dat de hele familie Kazan eraan deelneemt. Normaal gesproken treden we natuurlijk op met Magic Unlimited. Dan ben ik met mijn broer Renzo en met mijn andere broer Steven en zijn vriendin Mara. Mensen zijn ook wel eens gewend dat we shows doen samen met mijn vader, dat de Hans Kazan erbij is. Maar met kerst doen ook de andere leden van de familie mee. Bijvoorbeeld mijn moeder, die normaal nooit op het podium komt. Wat weinig mensen weten is dat ze heel goed kan piano spelen. Nou, speciaal voor kerst maakt ze een uitzondering en doet ze mee. En dan begeleidt ze op de piano mijn vader als die gaat goochelen. Mijn jongste zus Lara, die normaal surfster is op Fuerteventura, die tijdens de zwangerschap van Mara glansrijk vervangen heeft. Zij komt ook 1 keer terug om te laten zien dat ze ook bij de familie hoort. Mijn jongste neefjes, Kian en Kenzo, 3 en 4. Als het even kan, willen we ze ook iets laten doen in de show. Kortom, uiteindelijk staat de hele familie Kazan 10 man sterk op het podium. De kersttour van de familie Kazan vindt plaats van 21 december tot en met 5 januari. Wat zeker is dat de bezoekers tijdens de voorstelling Kerst met Kazan het kerstgevoel krijgen. We gaan het natuurlijk laten sneeuwen, want mocht het geen witte kerst worden, dan zorgen wij wel dat het een witte kerst gaat worden. En ja, wat de show bijzonder maakt, is natuurlijk dat we hem met de hele familie maken. Er zitten heel veel originele acts in, er zit heel veel humor in, er wordt ook heel veel gelachen, er zit romantiek in. Dus er zijn momentjes om even bij weg te smelten. En er zit natuurlijk ook heel veel actie in en grote illusies. Kortom, het is een show die geschikt is voor jong en oud. De familie Kazan heeft het druk. De familieleden wonen in Zuid-Spanje, maar toeren door binnen- en buitenland. Goochelen blijft populair. Ja, gelukkig wel. Gelukkig wel. Ja, je zou denken van, goh, kan dat nog? Bestaat het nog met al die films waarin alles kan? Je hebt natuurlijk ook van die programma's op de tv gehad, zoals de gemaskerde goochelaar, die al die goocheltrucs is gaan uitleggen op de televisie. Toen dacht ik ook bij mezelf, nou, dit zal het einde zijn van ons vak. Maar niks blijkt minder waar. Mensen vinden het leuk om op te gaan in de illusie. En ja, de kracht van de illusie blijft nou eenmaal sterker dan de werkelijkheid. Oscar Kazan is een goochelaar in hart en nieren. Hij wilde dan ook geen afscheid nemen van onze verslaggever zonder hem in het ootje te nemen. De munt symboliseert het geld en de ring symboliseert de liefde. Aan jou een belangrijke vraag. Waar kies jij voor in het leven? Voor het geld of voor de liefde? Voor de liefde. Voor de liefde. Oké, dan zou ik jou willen vragen met 2 handen dit zakje vast te houden. Nou, jij hebt voor de liefde gekozen. En let nu hier een klein wonder, want ik ga proberen de munt door het zakje heen te materialiseren. Zo door het zakje heen. En jij blijft achter met de liefde in dat zakje. Sinds half oktober trainen de leden van Thai-kickboxvereniging Quin Gym Venray en Boxclub Venray in hun nieuwe vechtsportruimte, het voormalige sportcafé van Sporthal de Wetteling in Venray. Op zondag 16 februari 2014 wordt de nieuwe accommodatie officieel geopend door wethouder Lucien Peters van Venray. Tijdens een inloop met diverse demonstraties is iedereen tussen 12 en 5 uur welkom om kennis te maken met de nieuwe sportaccommodatie van beide verenigingen. Door een grote mate van zelfwerkzaamheid kunnen beide verenigingen met trots een nieuw pareltje presenteren.
Op een totale oppervlakte van 250 vierkante meter met 150 vierkante meter trainingsoppervlakte en een boksring van 5 bij 5 meter. De totale kosten bedragen ongeveer €80.000, waarvan de gemeente €30.000 voor haar rekening heeft genomen. Het maandelijkse eetpunt van Moedercentrum Eva in Venray stond woensdagavond in het teken van het doodzieke Venrayse jongetje Yigit. De netto opbrengst van de avond, €160, gaat naar de stichting die geld inzamelt om Yigit naar Amerika te kunnen laten gaan. Yigit lijdt aan een zeldzame vorm van kinderkanker, neuroblastoom. Om een behandeling in Amerika te kunnen bekostigen is een bedrag van maar liefst €100.000 nodig. Bijna 30 mensen aten woensdag mee tijdens de eetavond. Eva Moedercentrum verzorgt maandelijks een avond waarop enthousiaste vrijwilligsters, die koken als grote hobby hebben, een multiculturele 3-gangen-maaltijd te verzorgen. Deze keer was het een overheerlijke erwtensoep, uiteraard gevolgd door pannenkoeken en vla als toetje. Lekker eten voor het goede doel. Donderdag 21 november vond de aftrap van de Literaire Salon plaats in de Bibliotheek van Venray. De Literaire Salon is een initiatief van Bibliotheek BiblioNu en Literair Café Venray en is speciaal bedoeld voor liefhebbers van buitenlandse literatuur. De avonden zijn bedoeld voor belangstellenden die net iets meer willen dan het bijwonen van een lezing van een schrijver of over onvoldoende tijd beschikken om deel te nemen aan een leeskring. Marianne Reinders uit Leiden verzorgde de avond en besprak het boek 30 Nachten in Amsterdam van de Zuid-Afrikaanse schrijver Etienne van Heerden. De keuze hiervoor was niet zo moeilijk. Omdat het zowel in Zuid-Afrika als in Amsterdam speelt. Dat geeft natuurlijk vaak toch weer wat bekendheid eraan. En dat maakt dat lezers zich wat makkelijker ermee kunnen identificeren dan wanneer het alleen in Zuid-Afrika speelt. Het is een van zijn meest recente werken en het is ook een van de belangrijkste werken die hij heeft geschreven. Hij heeft er gewoon een aantal belangrijke prijzen mee gewonnen. Ook de wethouder was aanwezig bij de aftrap van het evenement en is zeer tevreden over de samenwerking tussen de bibliotheek en het Literair Café. Ik vind het een geweldig initiatief. Als de bibliotheek BiblioNu samen met Literair Café Venray de handen ineens slaat om een literaire salon te organiseren, dat doet mij ontzettend goed. Als portefeuillehouder cultuur heb ik de mogelijkheid om op heel veel plaatsen te kijken welke geweldige initiatieven er wel niet allemaal zijn, welke ontstaan. Dit is een hele mooie samenwerking van het Literair Café Venray en de bibliotheek BiblioNu, die samen de handen ineenslaan voor een literaire salon. Dat doet mij ontzettend goed. Het evenement is volgens de wethouder en directrice van BiblioNu ook een toevoeging op de culturele agenda van Venray. Je ziet aan de belangstelling hier, de avond was uitverkocht en er is weer een tweede avond achteraan gepland, dat dit iets is waar mensen naar op zoek zijn. En het mooie ook tijdens het voorstelrondje zojuist van de dames en heer deelnemers, is dat ze allemaal iets extra's willen komen halen, iets wat er nog niet is. En dat vind ik ontzettend leuk en het is ontzettend goed dat dat hier georganiseerd wordt. Ik hoop dat de culturele agenda van Venray het gewoon omarmt en dat ze dit soort initiatieven van het Literair Café en de bibliotheek kunnen uitbreiden. Dus dat we echt op die culturele agenda blijven staan en verder kunnen ontwikkelen. Ook de deelnemers zijn enthousiast over de avond. Ik vind de tekst en uitleg over het boek wat we bespreken heel goed. Heel doordacht en gedegen, maar dat is een professionele spreekster, dat hoor ik wel. En leuk, omdat er een heleboel mensen zitten die ook zeer geïnteresseerd zijn, niet alleen in dit boek, maar in het algemeen de literatuur van deze bibliotheek. Het vervolg van deze editie van de Literaire Salon vindt plaats op donderdag 16 januari. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond kunt u kijken naar een herhaling van Venray van toen in het teken van Sinterklaas. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het vrijwel droog. De temperatuur daalt naar zo'n 1 graad. Overdag is het bewolkt en is er kans op wat motregen. Het kwik zal naar ongeveer 6 graden stijgen. Ook zondag blijft het droog en wordt het zo'n 8 graden. Bedankt voor het kijken, nog een fijne avond en graag tot ziens.